Goochelen is ouderwets, wordt er tegen mij gezegd. Dat is leuk voor tussen de schuifdeuren. Nou, het Nationaal Goochelcongres in Capelle aan de IJssel moet ons overtuigen van het tegendeel. Met shows voor volwassenen en kinderen. Als ik ga douchen, dan vallen we ook alle kaarten en mijn haren zo in de balletjes. Die springen uit mijn ondergoed. Dus het is... Maar dat hoort erbij, hè? Dat is het leven. Oh, ik ben een beetje verkouden vandaag. Het ging goed, het heel veel energie. Het enige vervelende is dat omdat het een wedstrijd is, dan staat er een grote rode lamp voor. En die rode lamp ging branden en dan duurt het te lang. Dus dan hoop ik dat ik nog meetel. Maar goed, ik heb in ieder geval een leuke optreden gehad. Dit konijntje kan ontzettend goed. Hou nou even, kijk naar het publiek. Puur inspiratie en gewoon lekker kletsen met elkaar over de geheimen en natuurlijk leuke acts zien van andere mensen. There's no business like show business, there's no business I know. Ik denk dat het als goochelaar ook de kunst is om te genieten van de collega. Dat je niet overal het geheim aan hoeft te weten, maar gewoon als het publiek ziet wat voor leuk entertainment op het podium gedaan worden en in de kleine zaal ook. En dat je daar gewoon, zonder dat je alles hoeft te kennen, gewoon kan genieten. Dat meisje verdwijnen. Oké, nou let op. Dan doen we het één keer. Zo. Ja. Zit je lekker, Suzanne? Heerlijk. Oké. Okay. Okay. Doe je handen op je schoot. Ja. Jij tot drie. Oké. Okay. Eén. Twee, drie. Ja, en we hebben haar inmiddels als vermist opgegeven.